moet je eens komen kijken. Oh, dit is ook leuk. Hier, China. Of Bali. Ja, dan mogen we wel eerst de loterij winnen. Ja. Ja, dan gaan we wel gewoon naar Milaan. Daar ken ik nog heel veel mensen. Ja, of we gaan gewoon naar Curaçao. Honeymoonen bij Barbara. En Morris? Ja. Leuk idee, doen we niet. Nee. Nou, eerst maar eens even kijken wat die bruiloft gaat kosten. Nou, we houden het gewoon helemaal simpel. Wij en de getuigen. Vind je dat niet een beetje erg simpel? Ik bedoel, voor jou? Liever dat dan zo'n heel circus. Met een koets en een witte duif en zo'n slagroomtaartje. Nee hoor, dat doet iedereen al, wij niet. Na afloop gaan we met z'n allen dineren. Met z'n zessen? Nee, ik wil wel een goed feest. Nou, als we dat nou in het najaar doen, dan kunnen we nu nog een beetje doorsparen. Nou, dan doen we wel gewoon een feestelijke borrel in de koning. En met wie allemaal? Met iedereen. Ook jouw ouders. En dan kun je wel meteen een bak met kreeften inzetten en een chefkok inhuren. Wat? Nou, als jouw ouders mogen komen, dan betaalt jouw vader de bruiloft wel.